Een tip voor de Hollandse kijkers onder ons: zet je ondertiteling aan. Hey hoi, en wat leuk dat je hem was jongen. Dus sta je nog steeds op dit prachtige plakje. En inmiddels hij zien treien. We gaan hier heerlijk stipt. En het is ondertussen alweer fantastisch waar. Dus we gaan aansnijden een stukje te keuring. Maar eerst wat huishoudelijke werkzaamheden. De komende 24 minuten neem ik je met mij op uw vakantie. We gaan morgen de keuring en ik ga nog wat klusjes te doen. Ja, dan is het toch extra wat weer het einde van uw vakantie. En gaan we op naar Christiansand. We hebben de boot pakken naar Denemarken. De keuring naar de kust. We gaan direct parkeren kunnen zo. We moeten erbij zijn. Daar maken we in ieder geval op. Weer een bad erin. Ja, eindelijk. Maar dan ben we daar even nog. Die houtblokken niet alleen al 3 weken bij in de camper. Doorn in het oog. Nee, die meisje alleen maar rotzooi. En ik ga net van erop. Worst weten wat er achter zit. Achter zijn moortje. Wat? Oh, dat is een raam. Is het wat onder? Donker denk ik dat het zit.
Ja. Ik wil naar het bunker of zo. Gaan we niet beter? Nee, ik wil maar lezen hoor. Nee, Ik hou er niet van. ik ken net zien wat anders. Nee. Ik film er wel even onder. Gravity. Oh, ja, tuurlijk. Dat is gewoon een leeg ding. Zal iets van bunkers van vroeger hebben? Nou, Ja, waarom maakt je dit hier over op de kust? Ja, dat denk ik wel, ja. nou. Gierende bandjes. Zo kent je dus ook in Noorwegen. Ik woon op een grote iertmeroemte. Tenminste, de stemmen net, daar kunnen we weer heen. En dan ja, zie ik hem een plakje als het je mooi vindt. Hè. Dan komt het eigenlijk op de helft. Nou, dan zie je zelfs wat stenen achter de daar. Als een circus stoot. Nou ja. Dat is wel het mooie van dit land. Je kan gewoon overal steen gaan. En dan liet zijn ze curry en dan best bij zee. En maar alleen op de rotsen en zo. Ik denk dat het de man is. Nou, zeg weer een prachtig plakje als het eerst. Ongelooflijk. Je bleef van die mooie plakjes ontdekken. Dit ik ben een bultenstien. Dat is wel gewoon heel mooi. En wiet. Deze stien hier aan het begin van het water is wiet. En dan verderop daar is het donker. En daar is het nog slaat donkerder. En die kant maar uit. Want daar komen we bij. En we krijgen visites, Jurk. Komen nog meer. Lopen!
Deze komt er maar bij. Want uw kraan in de keuken die diet hem net. Ik weet trouwens niet dat ik dat wel verteld heb, maar in ieder geval die diet net. En dan is die weer toch vrij. Dus ga ik mooi in de tijd om hem te klussen. Dan ga ik daar ga ik het treden al. Daar komt de treden al. Die zit er op een blokje. Dus die ga ik hier al losleggen. En nu kijk ik hem even trommen dat die schakelaar weer goed is. Dus dat doen we nou even. Even bol op. Dat is duidelijk. De schakelaar kapot. Oké. Nou, dan is het een kwestie van een benwerkje bestellen dus. En dan moet ik even zeggen hoe ik dat eruit krijg. Nou, ik ben in ieder geval een stapje verder. De schakelaar steken op. Ja, nou is het dus wel duidelijk dat je schakelaar steken is. Maar een best zit die schakelaar. Nou, dacht ik eerst dat ik maar die hele kraan eraf had. Maar ik denk eerst dat ik even naar YouTube. Nou, dat ga ik niet in. En wat blijkt nou? De schakelaar. Die zit hier gewoon achter. Dus hier zit normaal de hendel op. Daar zit ik, ja. Dus die kist eraf had ik mijn pensie. En nu zit hier de schakelaar achter. Dus nu kent ze wijzen dat net de schakelaar steken is, maar ik gewoon een tritsje eraf. Dat zou ik nog kennen. Dus dat zullen we nou even onderzoeken. Dus ik ga de schakelaar even los. Ja, sure. Het tritsje dus los. We zijn hoe die de factor aan de krijgen. Al is van dat spul, dat gaat dan eerst kapot. Dat maakt eigenlijk net het. Dus hier steken. En deze jurk nou een keer steken. Dus dat wordt hem net. Maar dit is de switch. Die zwaar dus voor het schakelen. Nou, dit laat ik eruit kraken er wat in. En dan moet het dus maar nieuw maken. Nou, dan ben we dus achter wat erbij. Kraantje ga ik erop zetten en dan kan de laatste die keer weer te plakken. Ondertussen het schakelaar kan besteld. Dus als we thuis komen dan naar het schakelaar kijken in de brievenbus. Nou, is het mooi. Het is in ieder geval vrij makkelijk om te repareren. Ik gewoon de hendel eraf. En dan het grootste werk is om die tretsjes er terug te doen. Maar ik denk dat ik wel wat afvalt. Nou, spul weer op om die kastje erin.
Klaar. Joet is laatste dag. Het is tongersdag de 31ste. Onderwijs naar Christiansand. Dan maken we de jong steen en dan morgen op boord. We zijn even on in Lillesand. Lillesand is een Lieds dorpje. Zo'n idyllisch dorpje. En betreffen we mooi waar. We gaan even wat zien. En dan terug naar Christiansand. Dan maken we daar een plakje ziekje. We hebben de nacht erop brengen voor de boot van morgen. Nou, het is hier ook weer geweldig. We rennen hier langs Sandra's Svenssenskuus. En dat keepje we zo dit. Staat leeg de ruiten met dichtspiekerd. Wat zei? Nee, het is goed. Misschien kunnen we het wel krijgen zelfs. Nee, dat denken we niet. Maar mooi uitzicht. Zelfs even zien naar een badwank kennen. Zo eerst de rest van de gebouwen maar een keer. Misschien is dit er nog wat moois. Dit is Knauwsko aan de andere kant. Dan gaan we maar parkeerd. Het is een mooi iets dorpje. Ook net een dorp komen zonder een kerk te bezien. Dat is ook wel een vrij groot kerkje, wat zeg je? Ik denk net dat die diep is trouwens. Verse vis kan afleveren. Nou is dat mooi. Verse kun je net krijgen. Nou, ik ben maar 1 keer voort uit de regering. Dus we eten direct maar. Dus verser ken het. De boot is weer voort, de visserman.
En dus die ga je een mooi plakje. Nou, we gaan wat eten. Nou, het eten is arrived. Het ziet er nog goed uit. Ja, heerlijk. Smakelijk. Christian Sand. Daar staan we. Kleer van de boot. Het is 3:30. We staan hier op een op een parkeerterrein, nou, ik denk 4 minuten van de boot af. Dus is prima zo. En die had er ook vooruit, heb ik nog wel aardig zicht. Wie moet je wel betalen overigens. Dus de regering houdt nu een kaartje voor 15 uur. En dat schijnt ik nou iets heel voordelig te zijn, ja, maar klaar, dus zo doen. Ja, in ieder geval heb ik nog wel knap uitzicht. Goedemorgen. Ja, vanuit Nijtjerk. Maar Sabine wel weer in Christian Sand tussen. En ja, dat is eigenlijk een beetje het einde van uw vakantie zowat. In de volgende vlog dan gaan we nog op het boot en dan gaan we richting Denemarken. Want dat is de route die we dan doen. Ja, via Denemarken dus. Want ja, dat is de route die we rijden. Nou, Denemarken ga ik net zo vol verfilmen, want dat is al je sneldiek. Maar ik ben aan het keuren. En dat is ook voor de reden dat net om een weekend een vlog online komt. Want er zit natuurlijk best wel een protte werking, hè. Er moet een muziekje onder en dat soort dingetjes. En op dit moment ben ik aan het keuren omdat ik mijn reg is net helemaal 100. En dan ga ik natuurlijk altijd les van de reg, maar ja, zo nou en dan speelt het wel wat extra op en dan, ja, dan maak je wat rustig aan. En als ik die vlog in was zet, dan ben ik best wel even bezig. Dus dan zit je in prot en dat is gewoon net handig. Nou, hoe dan ook, dan maar in patten. Hè? Dus het komt best wel klaar. Maar ja, in de volgende vlog zou je in ieder geval dat we, ja, waarschijnlijk weer thuis komen dan. Hè? En dan is de vakantie weer oer. Dan ben we toch een mooi skoft op vakantie geweest. Hè? Op de periode waarom zorgen van al die vlogjes. Nou, dat zou je in ieder geval de volgende keer. Nou had je in het dorp een paar trouwe volgers. En op het moment dat er geen vlog online komt, nou, ik krijg geen mailtjes, hè. Maar dan wordt er wel een vragen wat er aan de hand is. Maar die trouwe volgers, die gaan dan nooit een reactie onder de vlog zetten. Dus bij deze eigenlijk voortmaak dan ik maar de oproep aan net alleen naar deze trouwe volgers, maar aan iedereen. Dus vind je nou die vlogs leuk? Zet er gewoon even wat onder, hè. Dat kan. Abonneren is gratis, hè. Dat kost het niks. Dan kun je gewoon abonnee worden. En dan krijg je gewoon een seintje zodra er weer een nieuwe vlog online komt. Nou, ik probeer ik gewoon zo nou en dan probeer ik weer wat online te zetten. En dat is dan hoofdzakelijk natuurlijk uw camper gebeuren. Hè. En waarom? Ja, dat vind ik wel leuk. Nou, ik zie je hem graag bij de volgende keer. Dan show je hem hoe de Christian Sand eruit ziet, want dan gaan we naar een troosteer. En dan show we verder. Dan gaan we weer op naar huis, na een week. Hey, voor nu bedankt voor het zien. En ik zie hem de volgende keer. Of je hem show van mij. Hey, laters.